Voorzitter. Een handelsovereenkomst tussen de Europese Unie en Taiwan heeft een grote betekenis. Het handelsverkeer tussen de EU en Taiwan heeft de voorbije 20 jaar een spectaculaire groei gekend. Ik juich dat toe, want Taiwan neemt een zeer speciale plaats in en heeft het op internationaal vlak niet gemakkelijk gezien de nooit aflatende tegenwerking vanwege de zogenaamde Volksrepubliek China. In tegenstelling tot die zogenaamde Volksrepubliek is Taiwan een democratie en dat kan nooit genoeg benadrukt worden. Als Taiwan en China erin slagen om samen een handelsovereenkomst te sluiten, dan moet het ook mogelijk zijn om als Europese Unie te beginnen aan onderhandelingen over zo'n overeenkomst. Zoiets zou voor beide partners grote voordelen kunnen bieden. Een handelsovereenkomst zou Taiwan wat meer uit de diplomatieke, uit het isolement halen. Het zou niet mis te verstaande boodschap zijn aan communistisch China. Het voordeel voor Europese bedrijven zou een betere toegang tot de Taiwanese markt zijn. En het zou vooral ook een aanzet kunnen zijn tot een betere bescherming van het intellectueel eigendom van Europese ondernemingen. Want ook al hebben de Taiwanese autoriteiten al maatregelen genomen op dat vlak, er blijft nog altijd veel werk aan de winkel. Dank u.